Nou, wij hebben een actie bedacht voor Warchild. We gaan langs de deuren om flessen op te halen en daarmee gaan we naar de supermarkt. En dan leveren de flessen daarin. En van het statiegeld dat erop zit, nou dat geld gaat naar Warchild. Hey, hoi. Hoi, wij hebben een actie bedacht voor Warchild. Ja? Dus de actie is... Dat wij gaan flessen verzamelen aan de deuren. En die fles brengen we naar de supermarkt en dat statiegeld dat gaat naar Warchild. Ja, leuk idee. Nou, ik zal er even een paar pakken. Ja, lukt dat zo? Ja, dank u wel. Alsjeblieft. Nou, heel veel succes ermee. Ja, dank u wel. Oké, dag. Doei. We hebben flessen! Hey, zullen we die proberen? Ja, is goed. Hallo meisjes. Wat komen jullie eigenlijk doen? Wij hebben een actie bedacht voor Warchild. Wij gaan flessen verzamelen aan de deuren. Dat geld wat we daarvoor krijgen, dat gaat naar Warchild. Ik heb er maar 3 voor jullie. Het is heel weinig, maar alles is... Alle kleine beetjes helpen. Ja. Hè? Nou, dank u wel. Oké, heel veel succes. Ja. Nou, doei. Doei. Zullen we nou maar naar de supermarkt gaan dan? Ja, ja. Dankjewel. Doei. Doei. Nou, het eerste geld is binnen. Yes.